nou net een aanspraak. Er werd een aanspraak gemaakt Voor een interview? Nou, voor een programma wat ze willen maken. Dat heet niet zomergasten, maar het heet wintergasten. Ah, Dus dat, ja, zo gaat het. Als hij hier loopt, dan welke hangt ze in de omroep? priet. Nee, het theater. Oh, Het theater. Toon Hermans Theater. Zeg, De domeinen. De Nee. domeinen van Zittert. ik doe even dat je geestelijke bijstand aan het verlenen wordt. Dat doe ik sowieso altijd, dat doe ik nu ook. Dus, Oh, fijn. Ja, zeker. Door met ik te spreken, ik verleen ik al geestelijke bijstand. Ik ga naar de opening. Nee, Wacht, wil ze nog? Ja, want de vorige keer dat we ook gesproken, toen word je nog gaan deken, hè? Nee, dat klopt. Dus dit is mijn eerste grote, inmiddels wel, ik ben 2 jaar dijken. En vorig jaar was het voor mijn gevoel een beestig groot Oktoberfeest. Maar toen zag ze in Zittert, maar dijken. Er stelt niks voor. Moet je volgend jaar eens kijken. En godzijdank is de corona zodanig geminderd dat we hier nu het groot kunnen vieren. En ik kon dat dus over mij her laten komen. Ik weet dus niet wat mij te wachten staat, maar nu is de opening, dus ik ga nog eens kijken en ik laat me verrassen. Ja, wat is de rol welke rol kan een deken zich aanmeten bij een Oktoberfest? Luister, ik ben de grote verbinder. Kijk. Dus dat is mijn taak, dus ik probeer alles bijeen te houden. Ja, dat is een uitdaging. Nou, Zeker in Zittert. Ik denk als nu ergens bijeenkomen en ook blijven. Ja, dat is zo. Ik weet niet of dat helemaal mijn ding is, maar ik geniet, zeggen ze in Zittert. Ik geniet wel van de ambras en het gedeuns. Daar houd ik wel van. Ja. Als nu in beweging komen, kunnen ze ook de goede kant doen bewegen. Hè. Maar we zullen de dekenmerks niet met een glaasje beer in de hand zien? Dat lijkt me niet uitgesloten, dat ze met een glaas beer in de hand is. Ja. Ja, toch wel. Maak je bed dat je hier van die grote jongens met van die oeren eraan hebt? Ja, ik ga me laten verrassen. Oké, wat betekent Oktoberfeest? Wat betekent het voor oog? Is er trouwens een wetgeworden traditie vandaan komen? Heb ik me niet in verdiept, moet ik eerlijk zeggen. Nee? Nee, dat weet ik niet. Het kunnen we uit Beieren, maar voor de rest, ik weet niet wat de oorsprong van het Beierse feest is. Oké. Maar dat kreeg ik misschien vandaag nog te horen bij de opening. Dus, wanneer is de opening? Ja, nu. Ja, maar die zorgt me op te houden. Dus dadelijk is het al langs en dan staan we hier te kwestioneren. Het is 3 minuten. Hoe laat moet je doorzien? 4:30. Oh nee, het is pas 4:15. Ja, dat kent ik hè. Zullen we anders een stukje meelopen? Ja, ik moet met mee lopen. Zeker. Ik weet ook niet, ik heb even moeten zoeken waar ik moet zijn, maar dat zou hier moeten zijn. Waar hier? In deze tent. Aan de moer van de chaterie. En dat is de chaterie. Oké. Dat is de nooduitgang, dat zal de bedoeling zijn. Ik hoor muziek, dus het zal wel goed komen. Maar er zit geen veel genuttigd voor de opening? Ja, nooduitgang, ja, maar nu. Ja. Dan moeten ze misschien langs de andere kant. Ik heb geen flauw idee, jongens. Echt niet. Erg. Hebben ze ook geen... Ze hebben me geen plattegrond gegeven. En een deken heeft ook nooit een personal assistant bezig? Dat is waar eenmaal. Maar dat is niet meer. Nee, dat is niet meer. Ik denk dat zal wel de ingang zijn. Jongens. Ja, dat lijkt me. Dat lijkt me wel goed. Je weet trouwens wat ze in Zittert tegen beren zeggen, hè? Beier. Oh, heel goed. Beier. Ja, Beier. Nee, Beier. Niet nog een bekende. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik heb het gevonden. Heb je het gevonden? Ja, zeker. Ja, kijk. Even met de deken mee naar binnen. Ja, ga maar naar binnen. Daar komt eerst rijden. Komt je niet door de controle, hè? Bij hen gescand worden. Dan moet ik het even opzoeken. Je moet gescand worden en daarvan alleen ook in zone binnen. Ja, zo gaat het altijd. Dit is gewoon niet eerlijk verdeeld in de wereld. Ik ben de persoonlijke assistent van de deken. Vandaag. Ja, voor 11 minuten. Ja. Dan moet ik kijken hoe de foto's zitten. Nou, doe maar rustig aan. Wacht even kijken of het groen werd. Ja, geef hem ook, groen. Groen, hè? Niet groen. Groen. Betekent dat dan ook dat de corona vrij is? Ik denk het Ja, wel. oké.
Ja, Hey. goeiedag. Welkom. Dag meneer Schreier, alles goed Op met u? kijk. Goed om te zien. Ja. Mag ik linkerarm of rechter? Kijk. Nou, je moet ook van alles doen, hè. Meneer Schreier, dat ik dat nog mee mag maken, dat ik ook in... maar jongens... Hey, leuk om ook weer eens te zijn. ja. Lang geleden. Geweldig. Dat weet ik niet. Ik moet dat lezen even kijken. Alt-burgemeester van Venlo met de lederhozen aan. En wat moet je nou zien? Er is een lijst, er is een lease waar de namen op staan. Dus ik gewoon... Is dit de mevrouw met de liest? Ziet... Dag Bas! Hallo. Gertie, heb je... Kent wie de bonte hondje, hè? Ja. Voilà Bas. We kennen elkaar. Ja, al heel lang hè? Ja, van de sauna toch, of niet? Ja, Ja. onder andere. hè? Hey, de deken staat hij ook op die bovenaan natuurlijk. Hè? Staat ook op mijn dienst. Meneer de Dikke staat bij wethouder Houdakkers aan de tafel op Goed zo. nummer 6. Tafel nummer 6. Ja, dat is de derde rij. En dan de tweede tafel van voor. Dan wethouder Houdakkers staat al door. Ja? Goed, zo maar. Kom weer. Hey. Ben je er wel geweest dan? Ja, zoiets moois heb ik niet. Ik had eigenlijk een Oktoberfest uit versie Ja. met zo'n mooi... Ik kan wel een paarse toog aandoen. Dat dragen ze bij je ook. Dankjewel. Waarschijnlijk keken we niet zo zijn de goed. belangrijkste mensen in de veiligheidsregio. Oké. Goedemiddag. Rob Eriksen deken. Hoi. Goedemiddag. Geweldig. Maar nu buiten niet. Dat zit er gewoon doen. Even het handje scherven. Goedemiddag. Rob Erks. Hoi. Hallo. Hoi. Hoi. Oh, wat geweldig. Mooi hè? Oh, wat mooi. Je zit bij mij aan tafel. Je zit bij mij aan tafel. Zit ik bij jou aan tafel? Nummer 6 dan. Jij hebt spul voor 2 aan, dus ik kan wel een jasje lenen. Ja. Bijvoorbeeld op de televisie. Jij wel? Ja, Bent u het tafelhoofd? Nee. Nee? Niet dat ik weet. Nee, omdat u zegt tegen de deken van u zit bij mij aan tafel. Ja, dat klopt. En hier op nummer 6. Oké. Dit is de tafelindeling. 7, 6, 5, 4. En ik zit op 6. En dat om 3:30 finish, hè? Ik heb geen afspraken meer vanochtend. Ein Prosit! Ja. Zum Wohl! Symbool. Goeiedag zeg. Deken, Gezondheid. jij had dat gedacht. Proost. Proost. Ik denk niet meer. En met wie heb ik het genoegen? De wethouder Wethouder van evenementen. Dus dit is, kennen we Limburgs brood of Dat niet? is eerlijk, Wethouder, dit is wel een hele ruige tent hè? Ja, maar dat heb je die anderen nog niet gezien. Welke andere? Die andere twee tenten. Er maar zitten er nog meer, hè? Zien die ook in deze stijl Nog veel ingericht? groter. Nee, dat is echt prachtig. Hoeveelste Oktoberfeest verrok is dit? Ik denk het 17e. Ja. Ja, zo heet dat. Maar nee, dat is wethouder, hè? Ja, wat is het verschil tussen het Oktoberfeest als wethouder en niet als wethouder? Nou ja, als Nederlands wethouder hoeft ze hier niet her, dan kent ze hier. Ik word raadslid. En dan wordt er voor uitgenodigd. Dan zitten we hier ook geweest bij de officiële openingen. Maar dat hoeft niet, dat is niet verplicht. Maar ja, nu moeten we nog wel zien. Ja. Dus, Maar met alle genoegen. als je zou moeten kiezen tussen de vaste loven, tussen de carnaval en het Oktoberfeest, Dan kan ik voor allebei. Ja, dat is heel bijzonder. Maar blijf een politicus hè? ja. Maar het is, ik liet me net vertellen, het is wereldwijd het 9e Oktoberfeest. Ja, klopt. Dat is toch bizar? Ja, is ook bizar. Maar ja, loop maar eens rond wat je allemaal ziet. Ja. Dat ga je er vergeten. Nou, ik kom de komende dagen het Oktoberfeest nog goed laten smaken. Ja, doe dat. Heb ik het niet alleen over bij je? Ja. Maar over. Ook nog wat andere. Ja, nou ja, het is niet verkleid, het is de gijs gekleid. Hè? Ja. Wilt je me één ding beloven? Zeker maar.
wilt je goed voor de dekens? Ja, nee, dat zal ik zeker doen, want je kent hem al jaren. Ja, we kennen ons ook. We hebben de deken al eens eerder in het programma gehad in Ongerweeg. En vorig jaar had het dus de revival nog corona meegemaakt. Ja. Maar ja, dit jaar is natuurlijk nog veel groter. Hè? Ja, is het Dus dit is een Oktoberfeest zoals we het moet zien. Ja. Dus Gelukkig wel. God je hem meerdere dagen rondleiden, de deken. Nee, maar verzin ons vaker. Saté, hè? Proost. Ja, Proost. op een fijn feest. Nog steeds hetzelfde.